Laat me niet klappen over zaken wat je toch niet wilt naar orden. Vind het geestig ook je complimenteren, maar op mijn storten heb ik kritische benadering. En bidden door de storm en ook je als lusteraar betrekken bij iets dat moet worden, dat verkrimp je. Laat me niet klappen over zaken dat je wel oppervlakkig worden peilt, maar de kern niet raken. Laat mijn mond opentrekken over de echte dingen in het leven. Dan is niemand nog bereid voor zijn aandacht aan me te geven. We storten nu in de vernieling aan de hand van complimenten in plekken van gered te worden door een niet zo evidente, maar wel eerlijke manieren van kijken. Zoveel potentie voor te groeien door wat kritiek gaat verloren. Het is niet dat ik niet begrepen, het is logisch dat de mensen wegvluchten in een oppervlakkigheid, totdat het enige is dat we zien via sociale media. De kern wordt niet besproken, op we focussen op klederdracht, op mode en op wetenschap. Die zijn ziel verloren is, ze investeren juist maar in iets wat te verkopen is. We zoeken niet naar antwoorden, allerminst we zullen de wereld kunnen genezen, maar dat levert niet van winst. Het is een kort termijn waarin dan juist de pezen aan u zijn. De hongersnood kan stoppen, dat is die feiten, niet alleen de droomscenario's. Maar ja, ik zou liever reizen, overal toeristen tang en dan kan ander helpen reizen op zijn pad. Alleen met dus zeven willen we meelopen, heel de wereld gevangen in een gevangenis van ego. Maar hoe kan je nu pezen dat je aan het groeien zit, als de mensen rond je niet eens rondkomt of niet heel gezond zijn. Ook ik was allemaal pezen aan mijn eigen shit, terwijl dat ik de ander zijn. Geen belijdenis of tegen van emotie, nee, ik zin de andere mensen, dus zo zoek toen ergens raken. Nou kijk, jonder niet hebben, hij zit min. En ik zie je, dat weet ik, dat moet je weten, voordat ik je de volgende keer voor het wapen kritiseren. Dat heb ik pointers aan mezelf, maar ik heb af en toe je hulp nodig, zodat ik mijn eigen zo kan helpen. En zeg maar dat ik het overdreven of dat ik niet begrepen, dat ik je situatie juist maar vanuit de min bekeken. Dat ik veel noten op mijn zangen en dat ik valse liedjes chirpen, maar dat is goed, ik weet dat ik alleen groeien die kritiek, laat me komen. Heeft het me volledig goed gevoel, een beetje in de volgende keer dat me spreken, want ik kan ook niet meer liegen of de zaak compromitteren. Af en toe moet je breken uit de zalvende wissen van nuanceren, want blijf me aanslepen door de jaren. Dus zolang dat me zwegen ga me niet anders ervaren. Dus ik geef me er al enkele jaren just mezelf niet meer. En nooit voor op jezelf te gaan duiven. Ik heb mijn hele leven blootgeleid dat blad. Mijn teksten lezen en mijn tracks chatten is de wissen voor te snappen wie ik zin. Al kreeg ik nog zoveel en niet verwoord, ze klaar voor je visite de oren die je beide verder brengt.